missen, want het is een feestje elk jaar. Op de Sint-verjaardag zitten wij gezellig bij elkaar. En we wachten op de cadeautjes, want hij komt al sinds mensenheugenis. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Oh, ik kan niet wachten tot het 5 december is. Zie de maan schijnt door de bomen, wakker staakt u wild geraas. Het heerlijk avondje is gekomen, het avondje van Sinterklaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gart. De wind waait door de PNM-studio. Het is koud buiten. De heren van de HDG zijn blij dat ze in de warme studio van Omroep PNM zijn. Wat een weer, man. Wow. Wat slecht weer, wat wordt zo lang wachten? Ja, ook nog. Lekker spier op de knoppen hier. Ja, man. Ook dat we daar zoeken maar hebben. Het zijn de gure dagen voor het grote Sinterklaasfeest. De volle maan schijnt door de bomen. Een koude wind waait over de daken. Schoorstenen staan te rillen van de kou. Oh, eens even lekker zitten. Ja, Zo opgewerkt. ik heb wel dorst, man. Ik heb wel dorst. Ja, ik heb wel zin in een tas zoeken, man. Ja, eerlijk. Ja, jullie wel. We hebben een tas zoeken, man. Hé jongens, ADG, kijk eens hier wat ik mee heb gebracht. Toch niet? Chocomel! Nee, Ja? oh, wat lekker. Alsjeblieft, lekker warme chocomel. Ding ook, jong. Alsjeblieft. Ik kijk hoe wat is. Hoe is het? Alles goed? Alles flat, ja. ja. Ik ben rammen met de HDG. Hartstikke. Muziek draaien. Dan gaan we tegenaan, hè. Ja, was de eerste plaat die gedraaid, jongens? Dan hoor je dingen draaien van Joan Jett. Joan Jett, hè. I Love Rock'n'Roll. Rock'n'roll. Oké. Dat is... Mooi open het ook. Zeker weten. En dan gewoon een beetje rustig gaan beginnen. En dan langzaamaan opbouwen, hè. Nou, ik ben benieuwd hoor. Ja, zeker. Ik vind het wel een gezellige tijd, ja, Sinterklaas-tijd. Ja, klopt. Klopt, het is de gezelligste tijd van de eeuw, vind ik. Ja. Je zag dat niet voor lang liedjes stonden hier. Ja, ik durf bijna niet te zeggen, maar Franske Bauer, Echt hoor? die heb ik erop staan, ja. Die is zo'n gevoelige kan. Ja, dat moet je eens weten. Dat moet je weten. We zitten wel dicht naar elkaar, hè? Ja, Kom op, man, we hebben geen tijd om over gevoelens te praten. We moeten aan de uitzending beginnen. Nou, vooruit dan. Zijn we? Hey, hebben we eigenlijk ook een leuk Sinterklaas liedje op de playlist staan van de HDG vanavond? Ja, zeker, hé, tuurlijk. We hebben Metallica met zachtjes gewoon de peerdenveut. Dat is een goede plaat, man. Dat is eigenlijk een goede plaat. Ja. Zo. Yes, dan gaan we beginnen. Hé, wat is dat? Ja, weet je wat het is? Je hebt dat hier neergelegd. Ja, ik weet de wedstrijd dol op ik ben, maar ik was het niet. Zal Ruud dat gedaan hebben dan? Dat pestje is ook niet voor mij. Ik zal de persers bellen, dat is goed nice. Hé, het lijkt wel Sinterklaas. Kijk, er is ook Sinterklaas papier. Lijkt wel Sinterklaas.
Wauw, hé. Zo schommelen. Voorzichtig. Oh. Hallo kijkers, welkom in de studio bij PNM. Welkom bij het programma Uit de Lift, waar speciale gasten uit de lift stappen. Vandaag een heel bijzondere uitzending, want er is een pakje opgedoken, dames en heren, in de studio van Omroep PNM. G, wat zit er in het pakje? Ja, dat zou ik niet weten. Nee, dat zou ik echt niet weten. Wel voorzichtig, G. Dit is bereikbaar. Spijt er van. Oh, inderdaad, joh. Nou, maak het maar op. Maak maar op, ja. Nou, ik ken het niet, ik ben heel ongeduldig. Wauw, een ei. Dat is een ei in een nest. Wat is dat dan? En Moet je de briefje bij? een briefje, zullen we eens kijken. Eens kijken, wat staat hier hoor? Hallo, ik heb dit eitje bij de deur van de studio gevonden. Willen jullie voor het eitje zorgen? Bedankt. Groet, Piet. Nou, dat is ook wat. Ja, maar daar begrijp je niks van. Nee, gewoon niet, maar we hebben geen tijd om erover na te denken als luisteraars die wachten. We moeten aan de uitzending gaan beginnen. Maar wat doet de onbekende gasten nee? Dat weet je gewoon niet, maar misschien moeten we dan Leo Peters geven van de onbekende gast. Dat weet er wel rood net. Hij is tenslotte ook een onbekende gast. Ja, dan douwen we dat in het postvak van de onbekende gast, van Leo Dus Peters. we zien wij er vanaf. Ja. Dat is wel een apart. Apart gedaan. Leo Peters, toestel 7. Oh, is Leo Peters alweer? Onbekende gast. Onbekende gast, toch? Dat moeten we doen. Eerst een lintje maar. Daar, opgelost. Hey Leeuwert. Ja. Onze vrienden van de Harde G leggen het ei in het postvak van Leo Peters en beginnen aan hun uitzending. Zouden de heren weten dat het ei afkomstig is van de grootste kindervriend Sinterklaas? Zou het voor geen goud willen missen, want het is een feestje elk jaar.